Maar eerst de Vlootbeek. Een beek die 18 kilometer lang is en vanuit Posterholt via Montfort naar Linnen loopt. Je hebt meanderende beken. Dat zijn beken die kronkelen. Die leveren vaak mooie plaatjes op schilderijen, op films, op foto's. Maar je hebt ook beken die recht zijn. Zoals deze, de Vlootbeek. En ook dat levert vaak mooie plaatjes op. En zeker als er een kasteel bij ligt. Goedemorgen Jos. Dag Robert, goedemorgen. En jij bent de kasteelheer? Dat is een goede vraag. Dat is wel heel veel eer op dit moment. We hebben hier wel een pracht van een ruïne liggen hier in Montfort. En de Vlootbeek die er tegenaan ligt. Ja. Ik wilde eigenlijk een eindje die kant oplopen om eens even samen te kijken of we daar wat dingen kunnen bekijken. Toen het kasteel gebouwd werd, rond 1250, toen was het hier één grote merenpartij. Het kasteel was omringd met water. En als je een beetje achter mij doorkijkt, dan zie je ook dat er nog wat hogere ruggen in het landschap liggen. En dat waren de plekken waardoor je het kasteel kon benaderen. In 1650, na het einde van de 80-jarige oorlog, verloor het kasteel zijn functie. Die werd weer afgebroken. Dat is niet meer nodig, hè? Dat vechten was gelukkig over, dus daar kwamen ze gelukkig toen in die tijd ook achter. Op een gegeven moment werden die gronden op een andere manier gebruikt voor turfwinningen en voor landbouw. En daardoor had je drooglegging nodig. En daarvoor was het afwateren belangrijk. En die Vlootbeek die werd gegraven om te ontwateren. Recht toe, recht aan. Ja, dat was toen ook gewoon heel praktisch. Want dat gebeurde op een aantal plekken, was die al wel wat aan het stromen. Vanaf Posterholt kwam die Vlootbeek binnen in Nederland. Van daaruit kwam die wel wat kronkelend deze kant op. Maar hier in de buurt van Montfort werd hij door het dorp heen gegraven. Werd door de tuin heen gegraven die een eindje verderop ligt. Om zelfs daar weer van water te voorzien. Het kasteel in Montfort die werd rond 1650 werd er besloten om het kasteel af te breken. Toen werd er een torentje gebouwd, dus er kwam een nieuwe kasteelheer of een drossaard die hier ging wonen. En die kreeg het helemaal in zich om een grote Franse tuin aan te leggen. Dat was hip. Dat was voor hem hip. En omdat die Vlootbeek hier lag, hebben ze in die tijd de Vlootbeek gebruikt als zijnde een watervoerende partij door de tuin heen. Dat lukt nu niet meer, omdat de hoogteverschillen ten opzichte van de Vlootbeek, huidige Vlootbeek en deze tuin niet meer haalbaar zijn. De huidige Vlootbeek is veel dieper ingesneden nu in het landschap. Maar die tuin hier, die ligt exact op dezelfde plek waar die vroeger lag. Dus die is in 1750 heeft men dat plan opgevat, die is gebouwd. Die tuin is weer in verval geraakt. En die hebben wij nu ongeveer 5-6 jaar geleden weer op de exact dezelfde plek, na historisch onderzoek, vandaar de historische tuin, na historisch onderzoek weer op de plek weer teruggelegd. Dus het kanaal waar we nu op staan met de brug, is een exacte plek waar vroeger de Vlootbeek door de tuin heen liep. De Vlootbeek loopt dus die kant uit. Maar waar komt hij vandaan, Jos? Ja, dan moeten we toch even naar de andere kant, stroomopwaarts van Montfort gaan kijken hoe die daar dan in het landschap ligt. Nou, Vanuit de Franse tuin lopen we richting Duitsland, waar de Vlootbeek Limburg binnenkomt. Maar of we zo ver komen?